Hoi allemaal en welkom bij deze tekenles waar we een 3D vlinder gaan tekenen. En je kunt hiervoor allerlei soorten kleurtjes gebruiken die je maar wil. De opzet maak ik met een fineliner, maar je kunt dit natuurlijk ook doen eerst met een grafietpotlood, want dan kun je nog ingummen en corrigeren. Eerst teken ik de rechtse vleugel erin. En in de buitenste rand teken ik rondjes. Hier komt de tweede vleugel. Ik teken daar dus wat van die aders in. En ook hier weer een rand met rondjes. De linkse buitenste vleugel is veel groter dan die rechtse. Ook hier trek ik weer lijnen in. En weer een rand met rondjes. Dat doe ik ook voor die onderste vleugels. En je ziet hier ook het lijfje, het hoofd, het oog en die voelsprieten. En in die linkse vleugel, onderste, teken ik ook weer een rand met rondjes. Dan is het tijd om je vlinder in te kleuren. Ik heb gekozen voor geel, maar je kunt natuurlijk iedere kleur kiezen die je maar wil. Links zie je mijn voorbeeld en daar had ik wat proefkleurtjes gemaakt. Maar ik vond dat geel wel mooi en ik doe daar ook een beetje oranje doorheen. Maar je kunt dus ook doen met groen en blauw, wat je maar wil. Nu laat ik zien waarom ik die rondjes heb getekend. En die rondjes spaar ik uit, want dat worden dan witte stippen in die randen langs die vleugels. Met mijn zwarte brushpen, zeg maar, kleur ik dus die zwarte randen in. Ik trek ook wat lijntjes in de vleugels en in het lijfje. En ik ga dus zorgvuldig om die rondjes heen. Het effect is echt heel mooi en echt typisch vlinderachtig. Hier bij die linkse ook weer een paar zwarte lijnen erin. En dan komt het hele belangrijke. En dat is de schaduw die de vlinder maakt op het blad onderen. Door die schaduw erin te tekenen, krijg je dus een heel mooi 3D effect. De schaduw dicht bij de vlinder is donkerder dan verder weg. Dus ik teken eigenlijk heel vaag een klein vlindertje onder die grote vlinder. Die schaduw wasem ik uit met mijn vinger. Dan trek ik een lijn achter die vlinder langs. Dat is de lijn die we gaan uitknippen. Het is een redelijk makkelijke vorm, dus je hebt alleen maar een schaar nodig. En dan knip je voorzichtig langs die vleugels op. En langs die lijn die je getrokken hebt van dat zogenaamde papier waar die vlinder overheen vliegt. Nou, dan is je tekening al klaar. Het enige wat je dan nog hoeft te doen is je fotocamera pakken, je mobiel dus. En dan de goede hoek zoeken. En dan kun je echt geweldige gave foto's maken. Vond je deze video leuk? Geef hem dan een dikke duim omhoog. Deel het met je vrienden. En vergeet je niet te abonneren. Tot ziens in de volgende tekenles. Groetjes van Lieneke.